in Warga vanaf een natte stoel. Ik ben benieuwd, we hebben een klein groepje IBO-paarden. Ik wens iedereen heel veel succes. En wat mij betreft kunnen we beginnen met nummer 1. Dat is Tjalda B. We beginnen met de rijproef. Nummer 1 Tjalda B, voorgesteld door Monique Brandsma. Monique, wat ons betreft kun je beginnen met de proef. Succes. Veranderen, daarbij enkele passen midden draaien. C, slangenvolte met 3 bogen. C en M overgaan naar de stap. B, afwenden, E, linkerhand. K en A overgaan naar arbeidskracht. Tussen N en C arbeidsgeloof links. E, B, E, grote volte en enkele sprongen middenverloop. Tussen K en A overgaan naar arbeidskracht. F, E, van hand veranderen. F, E, van hand veranderen. E, B, E, grote volte hals trekken.
maken. Tussen C en M, arbeidsgaloppen rechts. BEB, grote volten, enkele sprongen middenverloop. KXM van hand veranderen in middendraaf. KXM van hand veranderen in middendraaf. Tussen E en K hooggang arbeid stap. KAF vanuit de hals laten strekken. F, teugels op maat maken. FXG, wenden. Tussen X en G, haal houden en groeten. Dat was de proef van nummer 1 van vandaag, Tjalda B. Nou, ik teken ervoor dat iedereen zijn paard vandaag zo fijn voor kan stellen. Mooi proefje, Monique. Ook mooi de neus eruit. Hij heeft gewoon niet een langere hals, dus ja, langer kun je hem ook niet maken. Maar ik vond het wel fijn dat je hem zo mooi de neus eruit kon houden en zo fijn op eigen benen kon voorstellen. Het paard heeft een heel sympathieke uitstraling. Vooral in het draven heel veel gemak en makkelijk schakelen. Heel lichtvoetig en blijft daarin fijn in balans. In het galopperen zouden we willen dat hij nog iets meer bodem maakt en dat hij een klein beetje meer kan rollen en daarin wat meer kan schakelen. Daar blijft het ritme ietsje hoog en dan is hij gewoon net ietsje vlug aan de grond. En zo in het stappen zouden we willen dat hij nog een klein beetje meer bodem maakt en iets meer door het lichaam nog meer rek en ruimte kan maken. En daarin ook nog meer verschil kan maken, meer vanzelf. We geven daarom de volgende cijfers. Voor de stappen 7, draf een 8, galop een 7, houding balans een 7, souplesse schakelen een 7, impuls een 8 en komt daarmee. Heb ik houding en balans vergeten? Oh, houding en balans een 8, sorry. Souplesse schakelen 7, impuls een 8 en totaal scoren 82 punten. Gefeliciteerd. Dan is nummer 2 inmiddels in de baan verschenen. Guusje van der Bos wordt voorgesteld door Rix de Boer. En Rix, als de baan vrij is, kun je wat ons betreft beginnen. Succes.
Tussen MSC arbeidsgeloof links. Tussen MSC arbeidsgeloof links. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A overgang arbeidsstraf. Tussen K en A arbeidsstraf. F1 hand veranderen. F1 hand veranderen. EBE grote volte hand strekken. EBE grote volte hand strekken. Tussen E en H teugels op maat. Tussen E en H teugels op maat. Tussen C en M arbeidsgeloof rechts. Tussen C en M arbeidsgeloof rechts. BEB grote volte enkele sprongen middengalop. BEB grote volte enkele sprongen middengalop. Tussen F en A arbeidsstraf. Tussen F en A arbeidsstraf. KXM hand veranderen middendraf. KXM hand veranderen middendraf. Tussen E en K overgang arbeidsstap. Tussen E en K overgang arbeidsstap. KAF halsstap strekken. KAF halsstrekken. F teugels op maat. FXG wenden. FXG wenden. Tussen X en G halt houden en groeten. Tussen X en G halt houden en groeten. Oké, dat was de proef van nummer 2. Goesje van den Bos. Voorgesteld door Rix de Boer. Nou, Rix, om te beginnen, ik vind dat de paard een hele mooie houding heeft en een hele mooie voorhand. Mooi voorbeen met veel knie.
Ik zou willen dat die achter net zo veel buiging heeft als in het voorbeen. Dat dat mooier aansluit. Maar wat het vooral is voor ons, behalve dat hij voor meer actie heeft en achter daar eigenlijk nog niet snel genoeg of sterk genoeg is, is het lichaamsgebruik eigenlijk in alle 3 de gangen een klein beetje iets waar we gewoon een kanttekening bij hebben. En wat ook best wel trainbaar is in mijn ogen. Dat je daar juist nog meer wil dat dat paard het lichaam aanspant en zich meer opneemt. Dat hij nog meer kan rekken en aan kan spannen. Zodat je meer verschil kan maken ook in het schakelen in alle gangen. Ja, en vooral het stappen. Het paard heeft al moeite met de zuiverheid in het stappen. Maar zeker ook daar wil je nog meer lichaamsgebruik en nog meer dat het achterbeen aansluit en de pas afmaakt. Dus ik heb wel het idee dat in alle 3 de gangen daar wel wat werk te doen is. En niet te zeggen dat dan ook meteen je heel hoog scoort. Want ik heb ook niet de glazen bol. Maar ik denk wel dat daar veel verbetering in kan zitten. We geven daarom de volgende cijfers vandaag. Stap was echt erg onzuiver. Dus we geven een 4. Draven willen we meer achterbeen zien, een 7. Galopperen, snel ritme en eigenlijk te snel weer een been aan de grond, 6,5. Houdingbalans 7. Souplesse schakelen een 6. Impuls een 7. En komt dan weer op 68 punten. Oké, dankjewel. Gaan we verder met nummer 3. Guusje van Stal Terpstra wordt voorgesteld door Lieke Lux. En Lieke, als de baan vrij is, kun je wat ons betreft beginnen met de proef. Succes. AXC binnenkomen in arbeidsdraf, C linkerhand. C linkerhand. 1, 2, 1, grote volte. F, X, H, van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraaf. C, slangenvolte met 3 bogen.
Ja, we hebben gekeken naar de proef van nummer 3, Guusje van Stal Terpstra. Nou, een goed voorgestelde proef. Ook wel netjes gereden. Wat wij eigenlijk als punt vinden dat de lichaamsgebruik dat beter zou kunnen. En ook met name in de stap zou hij wat meer actiever achter mogen zijn en meer aan mogen sluiten. Zodat je meer de driehoek ziet, zoals het ware, zoals we dat zeggen. De draf is hij wel lichtvoetig, maar heeft hij ook nog wat een vlug ritme. Houdt daarin ook nog wat de rug nog te veel vast. Dat doet hij eigenlijk ook nog een beetje de galop. Ook nog wel voldoende ruim op rechts. Links is hij wat vlug en ook nog een hoog ritme. En ja, wij zijn toch op een gegeven moment van mening dus dat hij achter nog wat sterker moet worden. Daar nog even nog wat flitsender in. En daarin nog ook wat meer aan moet sluiten van achter naar voren. En wat meer ruggebruik moet hebben. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 5,5. De draffen 7. De galoppen 6. Houding en balans 6,5. Souplesse 6. Schakelen 6. Impuls 7,5. Kom op 69,5. Dan gaan we nu kijken zo naar nummer 4. Bente van Oude Kleefse Baan met Merle Veuring. Als u zover bent, dan, en de voorzitter is weer aanwezig, dan gaan we starten. Succes!
Dat was de proef van nummer 4, Bente van de Oude Kleefse Baan. Voorgesteld door Merle Veurink. Merle, we vinden dit paard in een eigenlijk iets vlug ritme de baan doorlopen in alle 3 de gangen. Het paard is wel gewoon fanatiek en actief en heeft een sympathiek beeld. Het paard heeft een mooie houding, alleen omdat de lichaamshouding eigenlijk wat naar voren is het ook moeilijk om in de houding daarin goed te plaatsen. En wil hij dan zo net een klein beetje daarin zakken en zichzelf slecht dragen. Maar ik vind wel dat het een heel mooi silhouet is. Alleen wij willen dat er eigenlijk iets meer lichaamsgebruik in alle 3 de gangen zou zijn. Want als je nou iets doet en iets wil schakelen, wordt hij alleen maar heel erg vlug in de benen en blijft zich daarin wat naar voren drukken. En doet eigenlijk dan in het lichaam niet echt mee. En dat is in het stappen lastig om daarin gewoon rek en ruimte en ritme te houden. Want hij is wel vlijtig, maar hij zou meer moeten schrijden. En in het draven houdt hij een heel hoog ritme. Waarin hij wel heel dapper doorgaat, maar eigenlijk daarin gewoon meer mag laten zien. En in het galopperen blijft hij daarin zoiets loperig. Ik vind wel de overgang erin en eruit doet hij handig. Alleen hoe langer hij galoppeert gaat hij eigenlijk een beetje voorover weglopen. Goed, lang verhaal. We geven daarom de volgende cijfers. Stappen 5, draf een 6, galop een 6,5. Houding balans 6,5. Souplesse 6. Schakelen 6,5. Impuls 7,5. En komt daarmee op een totaalscore van 68 punten. Nummer 5 in de baan is Wolkje T van de Boppelanden, voorgesteld door Helene de Haas. En Helene, je kunt beginnen met de proef. Succes. AXC binnenkomen in arbeidskracht. C linkerhand. EV1
Terpstra. Nummer 5, Wolken van de Boppelanen met Helene de Haas. Het paard werd fijn voorgesteld, een goed tempo, netjes verder gereden. Wat wij in totaliteit vinden, dat wij eigenlijk het paard nog een beetje weinig ruggebruik vinden. Het middenstuk, daar houdt hij nog wat vast zo in alle 3 de gangen. Maar toch, over de been en qua houding blijft hij steeds hetzelfde. Bij de overgang ook komt hij redelijk terug op achterbeen. We zouden het liever nog ietsjes sterker, dat sterker naar voren kwam. Maar toch hebben wij gemeend de volgende cijfers te moeten geven. De stap een 8, mooi ruim, actief, uit de schouder weg. En daar wel weer lichaamsgebruik. Draf een 7,5, de galop een 7, houding op balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 8, geeft 82 punten. Gefeliciteerd. Dan gaan we nu kijken naar nummer 6, Fenje RW met Monique Brandsma. Als je zover bent, dan mag je starten. AXC binnenkomen.
en A, overgang arbeidsdrang. Tussen N en C, arbeidskolom links. E, grote volte, enkele sprongen middengelop. Tussen K en A, overgang arbeidsdrang. F, E, hand veranderen. B, E, grote volte, hals trekken. Tussen E en H, teugels op maat maken. Tussen C en M, arbeidskolom rechts. B, E, B, grote volte, enkele sprongen middengelop. Tussen F en A, overgang arbeidsdrang. K, X, M, hand veranderen, middendrang. Tussen E en K, overgang stap. K, A, F, paard de hals laten strekken. F, teugels op maat maken. F, X, G, wenden. Tussen X en G, hand houden en groeten. Hallo? Ja, maar dat is een minuutje. Ja, we hebben de proef gezien van Fenje RW met Monique. Nou, netjes voorgesteld. Netjes één aanleuning gereden, mooi. En de houding, vooral aan de voorkant. Mooi stil in de aanleuning. Wat wij vinden van de hele rijerij. Dat een beetje iets of wat in een hoog tempo. En het lichaamsgebruik
Dat zou nog wel even wat beter kunnen. En met name in het schakelen, het terugkomen en het weer voorwaarts gaan. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap 6,5, achter wel ruim. Hij pakt achter ook nog wel bodem. Hij zou wat meer schoudervrijheid en wat lichaamsgebruik mogen tonen voor een hoger cijfer. De draf is hij ook wat vlug, wat snel erin, wat hoger ritme. Zou het achterbeen ook wat meer tot dragen moeten komen. Dan blijft het achterbeen nog te veel achter de massa. Dan de galop 7. Maakt hij een mooie sprong. Mooi rustig, mooi naar voren. Voldoende berg op. Dan houding en balans. Een 7. Souplesse. Een 7. Het schakelen, ja, dat is het punt. Dan moet hij terugkomen op het achterbeen. En dat vindt hij nog wat moeilijk. Dan rommelt hij nog te veel in de achterhand. Een 6. Impuls een 7. Komt op totaal op 74 punten. Dan gaan we naar nummer 7. Kira R. met Joyce. Haier. Als je zover bent, mag je starten. Succes.
Hij doet het. Dat was de proef van nummer 7, Kira R. Voorgesteld door Joyce Haier. Wat ons betreft een heel compleet beeld. En een paard wat met heel veel houding en lossigheid en ruimte door de baan gaat. Maar misschien dat jij het een beetje veilig hield, Joyce. Maar je moet erom denken dat je wel in de IBOB bent en niet in een dressuurproef. Dat je niet sterft in schoonheid en te mooi rondrijdt. Maar dat je wel ook echt blijft rijden en dat paard optimaal voor kunt stellen. Want hij heeft wel een positieve indruk achtergelaten. Alleen, ja, ik wil nog wel een keer meer zien dat hij vlijtiger is. Of dat je in ieder geval kunt zien dat het achterbeen reageert. En dat je daar ook wat... Hij mag ook heus wel een keer ergens nog wat rommelig ogen of iets. Maar ik heb liever dat je probeert om daar iets van te maken. Dat je toch zegt, nou, een sneller achterbeen en een keer wat van nature kan dragen. En een achterbeen wat reageert op de goede manier. En een keer daar nog handiger prikkelt. Dus fijn voorgesteld, maar dat wil ik je alleen even meegeven. Dat je wel gewoon durft te rijden en het niet te mooi wil doen. Het paard heeft ons voldoende overtuigd vandaag. We geven de volgende cijfers. Stappen 8, draf galop een 7, houding balans en souplesse een 7,5. Schakelen een 6,5 en impuls een 7. En daarmee komt het paard op 80 punten. Gefeliciteerd. Dan hebben we het volgende paard in de baan. Dat is nummer 8, Hedwig van de Hinderwente. Deze wordt voorgesteld door Edwin Bos. En Edwin, als de baan vrij is, dan kun je beginnen met de proef. Succes. Was dat oké verwoord?
Ja, we hebben gekeken naar Hedwig van de Hinderwente met Edwin Bos. Een fijn beeld. Het binnenkomen al. Fris, fruitig, gemakkelijk, lekker soepel door de baan. Lekker actief ook. Wat wij wel vinden in de galopshouding, in de lichaamshouding nog even wat meer naar boven mogen. En dan even iets meer draagkracht mogen tonen. Maar toch heel netjes voorgesteld. En we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap. Daar is hij wel actief. Dan zou hij wat meer buiging in het achterbeen moeten hebben. En even wat meer schoudervrijheid. En dan is hij wat beperkt soms nog in de voorhand. Dat is een 6. Voor de draf, een hele actieve draf. Gemakkelijk en met een goede houding. Daar krijgt hij een 8 voor. De galop, een fijne, vlotte sprong. Ietsjes vlug soms en in een lichaamshouding een beetje neerwaarts. Maar toch hebben we hem een 7 kunnen geven. De houding in balans verder. Een 7. De souplesse, een 7. Het schakelen, ook een 7. Impuls 7,5. Komt op 77,5. Gefeliciteerd. Dan gaan we nu kijken naar Yveske van der Brink, nummer 9 met Pietie van den Berg. Succes.
Nou, als jullie konden zien, is de proef van nummer 9, Yveske van den Brink, gestaakt. En nummer 10 was afgemeld. Dus Udo, ik weet niet of je genoeg tijd hebt gehad om los te rijden. Maar dan beginnen we met de eerste deelnemer aan de menproef. Dat is nummer 11, Eelke van den Elsmos. Wordt voorgesteld door Udo de Haan. En Udo, als je zover bent, dan kun je wat mij betreft beginnen. Succes.
Goed, dat was de eerste deelnemer aan de menproef. Eelke van den Elsmos, voorgesteld door Udo. 5 voorgesteld, Udo. Een paard met een lichtvoetig en makkelijke manier van lopen. Een paard met jeugduitstraling. Ja, ik vond het wel een klein beetje moeilijk en we hadden daar nog wel iets discussie over. Maar goed, het is een aanlegtest en hij doet echt... het is een beetje een wisselend beeld, vooral in het draven. Hij doet echt wel fijne dingen en hij laat echt wel gewoon ook handigheid zien. Maar daarna, als het even wat moeilijker wordt, dan is het ook gelijk een totaal ander beeld waar het paard echt zichzelf niet helemaal meer kan vinden en kan dragen. En lijkt daarin ook nog gewoon iets groen in de buiging en in handigheid. Maar goed, de momenten die overtuigen, die zijn er ook. Dus dat was even onze discussie in het draven. Stappen doet het paard fijn en makkelijk door het lichaam. Galopperen heeft het paard echt heel veel techniek en een goed achterbeen. En springt goed aan, draagt zichzelf. Zouden willen dat daarin nog iets meer lichaamshouding naar boven blijft voor een nog hoger cijfer. Maar goed, wij komen op de volgende cijfers. Ik hoop dat de uitleg hier duidelijk genoeg is. Stap 7,5, draf 6,5, galop een 8. Houding balans 7, souplesse 7,5. Schakelen 6,5 en impuls een 7 en komt daarmee op 79 punten. Goed, neem jij even de tijd voor het voorbereiden van het volgende paard, nummer 12. En dan zien we je wel verschijnen in de baan als je eraan toe bent.
Hebben het laatste paard van vandaag alweer in de baan. Dat is nummer 12, Jitske van de Demro Stables. Voorgesteld door Udo de Haan. Udo, als je er klaar voor bent, dan zijn wij het ook. Succes met de proef.
Goed, dat was de proef van nummer 12. Jitske van de Demro Stables. Een paard met een beetje een wisselend beeld. Hij komt nog iets onzeker en terughoudend over. En heeft nog wel een klein beetje ondersteuning nodig, Udo. Nou doe je dat wel handig, maar het is ook wel een beetje breekbaar. Het is wel een paard wat genoeg kwaliteit laat zien, alleen nog een beetje zo met deze indruk. Niet totaal overtuigd wat er misschien wel zit, maar voor nu nog iets meer vanzelf mag zijn. Een paard met een goed achterbeen, alleen in de overgang heeft hij wel zoveel rem dat dat nog lastig is om te gebruiken. En in het verruimen is hij nog zo'n klein beetje groenig. Ik zou wel willen dat hij daar vandaag nog meer handigheid in zou laten zien. Want ik wel het idee heb dat er zit, maar je moet het ook wel ergens zien. Het stappen is een beetje terughoudend, kan hij meer lichaamsgebruik en meer blijven schrijden. Draven heeft paard een goed achterbeen, veel houding. Alleen kan iets meer vanzelf. Galopperen, vooral linksom, heeft paard goede techniek, goed achterbeen, kan zichzelf dragen. Overgangen zijn nog een beetje rommelig. Jammer, maar dat komt vandaag gewoon nog niet zo uit de verf. We hebben hem als volgt gewaardeerd. Stap 6,5, draf 7, galop 7,5. Houding balans 7, souplesse schakelen een 7 en impuls een 7. Hij komt daarmee op 77 punten voor nu. Dan hebben we daarmee de IBOB van vandaag hier afgerond. En wil ik iedereen bedanken voor deelname en inzet. En ronden we het hiermee af. Wel thuis.